zoveel leuke reacties van ouders gekregen. Het gaat niet prima, het gaat vet goed. En laat dat dan ook gewoon zien. Ja, dat vind ik eigenlijk wel leuk. Ik vind eigenlijk dit wel leuk, maar ja. Ik voelde als chiliolie in mijn ogen gooide, maar... Mag dit erop? Oh, mijn stem is toch... Kan ik met mijn volgende date hier naartoe gaan? Ik heb er echt zin in om weer even helemaal los te gaan. Niks. Echt een goede film. Kijk, leuk. Koolhydraat verlaagd brood, zwarte bonen. Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe weekvlog. We hebben vandaag de oudergesprekken, dus ik zit tot 8 uur op school en ik ben echt niet wakker te krijgen. Ik moet nog even wat make-up op. Het is echt heftig. Hallo jongens, welkom bij een nieuwe weekvlog. Ik heb een oudergesprek gehad en dat vind ik dus heel leuk. Daar word ik heel blij van. Het ging echt super goed. Zoveel leuke reacties van ouders gekregen. Echt dankbaar. Echt dat een kind met zoveel plezier naar school gaat. En ook van ze vinden je heel leuk en zo. En dat is echt heel lief wat ouders dat zeggen. Toen heb ik gefacetimed. Ik mag van hem dus zijn naam zeggen, maar ik ga het lekker niet zeggen. Met de jongen. Het jongen. Ik heb geweest met de jongen. En de jongen zei dat hij ook mijn vlog heeft gekeken waarin ik dit zeg. En dat is heel leuk. Dat gaat allemaal goed en leuk. En ik zie hem zaterdag pas. Maar ik vind hem echt heel leuk. En ik ben blij. En dat was het voor vandaag. Goedemorgen jongens, het is dinsdag. Mijn kindjes zijn naar gym. En mijn leerkrachtenbegeleider komt straks. Ik vind dat nooit zo heel leuk, omdat ik altijd een beetje faalangstig ben. Dus juist als het heel erg goed gaat, dan ben ik altijd een beetje gestrest en bang dat ik niet laat zien wat ik juist zo goed vind gaan, weet je wel. Ik ga toch altijd een soort van mindere versie van mezelf laten zien. Een soort van wat meer ingehouden versie. En dat is gewoon, ik ben gewoon een beetje faalangstig. Dat vind ik altijd jammer. Het is altijd prima, maar denk ik altijd... Het gaat niet prima, het gaat vet goed. En laat dat dan ook gewoon zien, maar dat vind ik moeilijk. Ze is al best wel vaak geweest, dus ik ga haar spel op maat laten zien. Ze komen dan uit de gym, dan gaan ze dus overal aan het werk op niveau. En dan gaan we nieuwsbegrip doen, maar dat is best wel saai, klassikaal. Maar bij spel op maat ga ik vast een paar kinderen pre-teach. Dus met hen ga ik de tekst vast lezen. Voor het eerst ga ik dat nu uitproberen. En dus dat is zeg maar voor de wat zwakkere kinderen alvast een manier van differentiëren. En... bij nieuwsbegrip zitten de 4 kinderen zelfstandig aan de iets moeilijkere variant werken. Dus ook differentiatie daarin. En verder is het geen hele spannende les. Maar goed, die lessen zijn er ook. Dus ik durf nooit echt hele leuke lessen te gaan laten zien of zo. Dat vind ik dan altijd spannend. Dat zou ik het juist zo moeten doen. Maar goed. Wat gaan we vandaag doen? Weer taal in blokjes. Oh, ik moet nog even... Goed dat ik het zie. Dit erbij leggen. Mogen ze denk ik eigenlijk even samen gaan doen. Want vorige keer hadden ze dit alleen, maar het is eigenlijk te veel. Als ze nou gewoon samen een woord in het goede rijtje zetten. Ja, dat vind ik eigenlijk wel leuk. Dit is memory. Dus hier staat muur. Staat hier. Zie je dat zo helemaal niet handig? Muur. Nee, hier staat bijvoorbeeld bal. Dus dit klopt niet. Zo doen ze dat. De touwtjes sommen en de wieltjes sommen van de action. Die heb ik echt elke keer erin. Dat is gewoon heel handig. Werkwoorden maken. Maar ik dacht, ik doe ook de blokjes erbij. Want stel ze gaan lopen blokken. Dan kan ik zeggen van blokken mis. En dan heb je dus O en dan lopen. En dan weten ze dat die ene O weg moet. Dat heb ik 1 keer pas verteld. Maar ik ben benieuwd. Nou, ik ga even nieuwsbegrip printen. En dit is de dag van vandaag. Groepje 4. Hey jongens, ik heb bizar weinig te vertellen. Echt voor het eerst. Ja, dat is ook bij mij echt zo. Mijn vlogs zijn vaak lang. Nou, wat duurt dit lang? Omdat ik wel veel doe en veel te vertellen heb. Maar nu heb ik gewoon niks. En ik ga niet geforceerd iets zeggen natuurlijk. Nou ja, ik dacht ik zet nu even mijn camera neer. Maar ik ben nu onderweg naar Lien. Het is 11:30. Ik ga dus naar het oogziekenhuis. Wat echt al een maand geleden gepland is. Maar nu pas kon... Zij is ook vrij op woensdag. Nu pas konden we samen. En ik heb iemand nodig die me rijdt. Dus ik ga nu naar haar toe. Dan gaan we naar Amstelveen. En dan moeten we om 13:45 in het oogziekenhuis zijn. Want ik had toch een paar keer mijn ogen gemeten. En bij Hans Anders zeiden ze van... Ja, misschien heeft ze netvliesloslating. En die andere dacht het niet. Ik denk dat er niks is. Maar op een gegeven moment... Ik kon geen sterkte meer bepalen. Ik zat daar. Ik zeg, ik weet het niet. Ik zie een soort van 3D. Ik weet niet... Ik kan jullie niet vertellen zeg maar, welk lensje ik fijner vind en zo. Dus toen doorverwijzing bij de dokter gehaald. En
Ik heb nu ook al 5 weken lenzen in die ik mee heb gekregen van de opticien. Dus eigenlijk een week te lang. Maar omdat ik bestart in die week. Maar eigenlijk zie ik prima. Want ik had op een gegeven moment ging ik daglenzen kopen. Heb ik jullie een soort van verteld. Daglenzen zijn ook gewoon minder chill. Maar op een gegeven moment denk ik dat... Ik zei tegen hun, van, het is toch ook logisch dat je ogen op een gegeven moment gewoon gek worden van al die wisselingen. En dat ik daardoor het nu niet meer zie. Zeiden ze nee, maar ik denk van wel. Want nu zie ik eigenlijk prima. Op een gegeven moment zat ik dan met kinderen te lezen in de klas. En dan zag ik die letters gewoon helemaal bewegen. Ik zag gewoon niet meer scherp en dat heb ik nu niet. Maar ik ben dus iemand die heel vaak een afspraak met bij de dokter. Ook voor mijn darmen toen en zo. En dat uiteindelijk afzegt. Omdat ik natuurlijk er niet van hou. En altijd als ik ergens heen ga, gaat het beter. En dat is nu ook. Er is nu niks aan de hand. Maar ja, ik heb nog steeds geen sterkte. Dus ik dacht, ga het nou niet afzeggen, ga gewoon. Dus we gaan even lekker Amstelveen. Ik ga even wat naar Zara terugbrengen. We gaan even winkeltjes kijken. Misschien voor mijn date zaterdag nog iets leuks kopen. Niet echt lunchen of iets. Ik heb net een broodje op. En naar het ziekenhuis. En dan daarna gaan we nog naar haar huis. Ik ben echt de hele dag zijn we samen. Ga ik bij haar eten. Want ja, ik mag dus niet rijden 4 uur lang. Dus waarschijnlijk vanaf 3 uur gerekend mag ik sowieso 2 uur. Duurt het dat je niet kunt zien. Minder kunt zien dan normaal. En normaal zie ik al weinig. Maar het kan ook 4 uur duren. Dus daarom eet ik lekker Berlin. En dan is het dag wel weer vrij. Gaat het dag wel heel hard. Dus ja, ik klim nu op. Verder heb ik morgen weer oudergesprekken. We proberen kleren te kopen, maar we vinden alles stom. Dit is dan nog wel een beetje leuk, maar... Ik vind eigenlijk dit wel leuk, maar... Ja. Niet heel mooi of zo. Deze die vorige was dan een L en dit is een M. Deze kleur niet zo mooi. Oké, we zijn in de Zara en ik ga... Dit passen. Alexander, hoeft dat alsjeblieft? Nee, dit is een jurkje. Ik heb even mijn broek aan, maar volgens mij is die wel echt heel kort. Ik vond er zo de print niet super leuk. Maar wel het stofje en het model. Dus ik dacht, ik ga hem gewoon proberen. Maar persoonlijk vind ik ook als het dicht zit van boven niet zo heel mooi. Nee, dat wordt hem niet. Ja, mijn zoektocht wordt dus echt naar blouses. Want ik hou van blouses. Ik vind deze heel leuk. Maar dit is echt te wijd. En ik wil niet meer zoveel wijde dingen dragen. Op beeld lijkt hij niet zo leuk, hè? Omdat hij te groot is. Op zich... 2 maten kleiner, of zo? Wel leuk, toch? In de vlog zeiden toen heel veel mensen van, oh, die had je echt moeten nemen. Deze had ik toen jongens in Frankrijk gepast in het beige. Het zei ik een soort van potloodpetterjurtje. En nu heb ik hem dus weer gepakt. Dat wist ik niet. Ik vind hem wel mooi qua achterkant ook en zo. Hij is 30, maar hij is misschien net een beetje groot hier. Ja. Deze kleur vind ik zo leuk, maar ja, het is wel gewoon een trui. Ja, lekkere trui, maar dit vind ik wel leuk, maar volgens mij is het dus... Het onderjurkje is volgens mij een broekje, dus heb ik hem even verkeerd aan, maar maakt niet uit. Dit is wel een heel leuk soort jurkje, toch? Ik merk wel echt dat mijn borsten kleiner aan het worden zijn, dus dat mijn BH's niet meer zo mooi zitten. Dan heb je zo'n lelijke inkijk. Ja, dat denk ik wel leuk. Even aan Lynn vragen wat zij ervan vindt. Kijk. Leuk. Nee. Dit is een chenille trui. Jurk. Wow, die uitslag is echt erg. We zijn nu in het oogziekenhuis en ze hebben net een voormeting gedaan. Zie je nog niks? Ik heb nu druppels in mijn ogen gehad. Het is echt totaal niet erg. Ik ben dus altijd heel bang voor dingen. Maar dat inderdaad, ik weet hoe het voelt om iets in mijn ogen te doen. Dus ik vond het echt zo niet eng. Worden nu mijn pupillen groter? Ja. Echt straks mega pupillen. Grappig. Zeg wat ik nu mega pupillen heb. Oh, dat is vet eng. Drugs. Ja. Wow, misschien worden ze nog groter. Eng. Ja, -4 is het nu. Oeh, ik wil het echt even goed in beeld brengen. Het is zo eng, het is alsof ik zwarte ogen heb. Hoi. Maar, oh ja, dat zeiden ze, je kunt niet tegen licht. Dat is echt zo, je moet als je nu... Ja, in een donkere kamer. Ja. Ik ben benieuwd wanneer het minder wordt. Het is echt pijn. Ik vind het wel een vette ervaring. In ieder geval mocht je ooit bang zijn hiervoor. Niet bang zijn, want ik ben de grootste aanslep op aarde. Ja, het viel mee. Zij eventjes dit chilipeper en toen was je weer... Ja, echt. Het voelde alsof ze volle chiliolie in mijn ogen gooiden. Maar omdat ik wist dat het hoorde, dan vind ik het niet erg.
grappig. Ja, dit is net als je bijvoorbeeld een foto maakt met flitsen en je hebt zwarte ogen of rood, dat je minder, echt gewoon minder persoonlijkheid ziet nu, zodat mijn ogen zwart zijn. Dat is grappig. Zo zou ik eruit zien met zwarte ogen. Okay, het is 7 uur, ik moest naar huis, want de boodschappen werden bezorgd. Kijk, deze megafles. Ik vind het zo lekker dat ik het een keer heb gekocht. Ik heb biologische eieren, dit voor ooit een proefvideo, mondwater erop, zwarte bonen, chilisaus, dit afwasmiddel, doekjes, koffie, biologische melk, koolhydraat verlaagd brood, zwarte bonen, vuilniszakken, badjes, vanillecola, kauwgom, appels, olijven. En ik had ook nog kwark en slanky en dat is echt voor mijn werk nodig en dat was er niet. Dat is niet geleverd, dus daar baal ik van. En mijn kiwis ook niet en nog iets niet. Maar goed. Hallo jongens, de werkdag zit hier weer op. Ik ben vandaag echt vet moe. Ik ging gisteravond een Action Shop vlog online zetten en toen een beetje te laat naar bed. Het was wel weer een hele gezellige dag. Ik heb dus een nieuw blouseje aan. Ik weet niet of ik die gisteren heb gefilmd, maar deze van Zara was €20. En het is echt wel mooi. Het is een beetje zo'n mannelijk blauw overhemd of zo, maar ik vind hem wel heel leuk. Ik heb het kraagje dan omgeslagen, vind ik leuker. En nu zijn we klaar en heb ik oudergesprekken van 3:10 tot 4:10. Dan om 4:30 weer eentje. En dan pas weer om 5:00 tot 5:50. Dus echt heel veel gaten. En dan ben ik dus om 5:45 klaar. En dan mag ik hier nog even lekker mee eten. Maar om 6:00 begint iedereen weer. Dus heb ik echt maar een kwartier. En dan ga ik naar huis. Maar ik dacht, ik ga gewoon nog gezellig lekker hier mee eten. Scheelt weer koken en het is gezellig. Met mijn ogen gaat het wel weer goed. Maar ze zijn wel nog... Ik voel wel nog dat er gisteren iets is gebeurd. Nu ga ik gezellig pauze houden. En ja. Nou, dat was zo leuk. Ja, ik ben echt heel raar. Maar ik vind het dus geweldig. Dat weten jullie nou al van mij. Het ouders spreken geweldig. En daarna ging ik dus eten. Maar iedereen was al klaar met eten. Dus ik ging lekker in een keukentje eten. Dus zeg maar bij de deur bij binnenkomst. En dan komen er achter elkaar allemaal ouders binnen. En nu ik langer op mijn werk werk, ken ik natuurlijk al 3 klassen aan ouders. Dus ik vind het gewoon zo gezellig om dan te vragen hoe gaat het. Dan hebben ze net een oudergesprek gehad. En dan ben ik ook gewoon heel benieuwd hoe het nu gaat. Heb ik nog geen portemonnee mee. En ja, ik vind het gewoon... Ik vind een beetje raar misschien. Maar ik vind mijn baan gewoon geweldig. En ik vind dit... Oh ja, ik heb wel... Dit gedeelte van werk vind ik gewoon zo leuk. Dus het is nu ook echt al 7:15 en ik was al om 6:30 klaar. Maar ik heb lekker gegeten. De conciërge heeft lekker gekookt en dat heb ik lekker gegeten. En nu ga ik heel even nog naar de Maxis. Dus echt denken, moet ik het wel doen? Maar ik heb een wimperkruller nodig. Ik moet wel echt gaan slapen vanavond. Ik ben echt bruin. Ja, ik heb mijn make-up, gelukkig. En deo. Propeleg. Dat soort dingen. Ik ga echt te vaak. Oké, doei. Esau en Jacob zijn een tweeling. De 2 broertjes zijn op dezelfde dag geboren. Sorry, ik moet lachen. Ik zei ik ga een keer even wat filmen in de klas. Maar het is een beetje grappig. Oké. Esau het eerst. Daarom draagt hij een jas met een 1 erop. En daarna kwam Jacob. Zie je welk cijfer bij hem hoort? Inderdaad, de 2. De gymmeester gaat weg. Dus ik heb tegen de kinderen gezegd, we gaan altijd godsdienst doen. Dus ik zei, als jullie even een tekening gaan maken waar de gymmeester op staat en jezelf in de gymles, dan kunnen we die zo aan hem geven. Want we hebben over 25 minuten begint de gymles. Dus dat zijn we nu aan het doen. Nee, als je klaar bent, ga gewoon nog even door. Maak het nog even iets mooier. En zet er iets leuks bij. Wat ruikt het hier lekker, zegt Esau als hij dichterbij komt. Mag ik ook wat van die rode soep? De batterij is leeg. Dus ik kan helemaal niks meer filmen. Maar de kinderen zijn nu naar gym. We hadden net lekker voorgelezen tekening gemaakt voor de leraar. Die weggaat. Ik heb
dit voor hem. We moesten typische Nederlandse dingen. Moesten, wilden. En dit. Ik dacht, dat is wel grappig dat heel veel beschoven was. Ik ben vet moe, maar het laatste tijd maakt het me niet meer uit. En ik ben toch vrolijk. Mijn vlog is net online gekomen waarin ik dus voor het eerst naar de jongen ga. Om hem te ontmoeten. En de klas het stil en zo waarin ik ziek vrolijk ben. En de reacties zijn zo fantastisch leuk. Ik kreeg trouwens gisteren gewoon bij een oudergesprek een cadeau van de Ethos. Bizar. Voor een oudergesprek, zo lief. En ik ga nu even vast dingetjes voorbereiden. Want vanmiddag hebben we om 3 uur borrel. En ik ga daarna lekker naar huis, denk ik. En dan is het vakantie, dus ik wil maandag wel lekker kunnen beginnen. Dus ik ga even mijn klas alles klaarzetten voor maandag, zeg maar. Als in wat ik nu al kan klaarzetten. Oké, wat is een borrel? Ik ga weer helemaal stuk. Oh, als ik moe ben en er gebeuren grappige dingen, word ik zo melig. Jongens, ik kan niet meer echt. Ik krijg echt een slappe lach, maar dat kan echt niet. Het is zo asociaal om een slappe lach te krijgen in een groep. Oh. Ik ga nu mijn bestellingen wegbrengen. Het is vakantie en morgen heb ik mijn date. Dus ik ga lekker helemaal chillen en relaxen. En morgen heb ik een geweldige date en vakantie en ik heb er zin in. Typisch Charlotte dat ik weer de laatste tijd vergeet om even te filmen. Maar vandaag grote rode ui, biologische runner tataar, 2 rode paprika's, komijnpoeder, chilipoeder, zout. Hey. En dat was het. Geen knoflook, want morgen date. En ik blus het straks af met balsamico azijn. Ook geen bonen of iets erbij, want ik heb al geborreld. Maar ik had nog trek. En dan eet ik hier iets meer dan de helft van. Niet boeiend. En olijfolie natuurlijk. Hallo jongens, ik was mijn camera vergeten. Maar we hebben net lekker geluncht bij Ome Co. En nu gaan we naar mijn slot. Maar ik zei, ik pak even mijn camera dat ik iets voor jullie kan filmen. En dit is mijn outfit. De influencer closet sale outfit eigenlijk. Oeh. En ik heb het waar. Oké, we zijn aan het lopen, maar ik weet dus niks van Muiden. Want ik krijg allemaal vragen die ik niet kan beantwoorden. Maar de jongen vindt iemand anders. In de volger zei de man. Ik zeg wel de man. De man vindt het. Mag dit erop? Ja, mijn stem is toch. Ja, niemand okay. Herkent mijn stem nu. Nee, die klinkt behoorlijk verrot. Maar hij vindt het hier heel chill. Ik schaam me ook niet echt of zo. Oké. Maar dat is heel fijn, want ik vind het hier heel relaxed en chill. Maar vaak denken mensen van, oh, we spreken in Muiden af. Oh, saai of zo. Niet dat jij dat vond, maar collega's of zo zeiden ook van, oh, Muiden. Maar het is hier super mooi en zo relaxed en het is zo lekker om hier te wandelen. En hier is Muiden Vlot. Daar gaan we nu heen. Ja, moest ik een parkeerplaats ook even op. Vet. Het is zo grappig, nu heb ik dus echt het gevoel dat ik een soort echt vakantie heb. Terwijl het gewoon 5 minuten van mijn huis is. We zijn nu boven. We hebben ook een audiotour voor de ridderroute. Maar ze gaan nu hier vechten. Het is dus heel druk. We hadden eigenlijk, ik dacht tenminste dat er echt niemand zou zijn. Moet je even vertellen over je Groupon vraag? Oh ja, ik had dus gisteren een Groupon gekocht. Ik dacht vet slim, scheelt 7,50 op de totale prijs. Was het pas geldig vanaf november. Dus nu heb ik alsnog moeten betalen. Maar ze zegt dat ik mijn geld terug kan krijgen. Anders kan ik met mijn volgende date hier naartoe gaan. Hey. Interessant telefoongesprek. Die jongens zeggen dat hier een stevig ontbijt staat. Dan weet ik niet wat mijn ontbijt is. Nee. Ik schaam me altijd. Zo was het leuk voor de vakantievideo. Vakantievideo. We zitten op vakantie in eigen land, hebben we net gezegd. Ja. Jongens, we zijn verbaasd over Muiden. Het is een soort van uitgestorven. We vonden het Muiderslot van buiten echt prachtig. Maar van binnen echt heel saai. We zijn denk ik 10 minuten binnen geweest. Alle zalen waren leeg en je kon niks doen. We konden alleen kijken naar het ridderspectakel. Wat echt heel slecht was. En maar het nu, was het niet voor eens, kinderen vonden het. Ja, ik vond die leuk. Cola. Hand. Die hand. Hand doet. Melk. En weer koffie. Echt niet grappig. Ik vind het echt heel eng. Boelie. Niet zo'n chance. Het is heel raar te doen. Ik durf nog eens te kijken. Ik ben bang dat hij mijn oog uitprikt. Het is heel raar te doen. Het is heel gezellig. Ik ben echt helemaal ingekakt. Nu ga ik douchen en weer omkleden, want ik ga zo uit. Best wel spontaan, gisteren pas bedacht. Ik ben eigenlijk super moe. Ik bedoel, eerste dag na de vakantie. Maar ik dacht, ik doe het gewoon. Romy zei er en ik vind het heel gezellig. Mijn buurmeisje had een winkelpakketje aangenomen. Oh jeetje, ik ben zo kapot. Hoe ga ik me ooit opbeuren?
Dus ik had gisteravond even wat jurkjes besteld. Alles in maat L. Als het niet past, had ik pech. Laat het even zien. Jurkje van Mango. Ja. Ga ik niet houden. Ik ben heel blij. Dat ezels jurkje van mij. Het is vet lastig om een nieuwe... Die is zeg maar best wel wijd. En als ik hem in een kleiner bestel, wordt hij gewoon te kort. Het is best wel lastig om zoiets vergelijkbaars te vinden. Ik kan het niet vinden tot nu toe. Maar dit lijkt erop. Het is heel leuk. Het is een heel dun, kijk, glimmend stofje. Misschien moet hij een maatje kleiner. Hij is dus wel chill. Er zit geen riempje bij. Maar hij is wel getailleerd. Maar hij zou misschien een maatje kleiner kunnen. Of deze maat met een riempje. Want de lengte is top. Oh, deze hou ik sowieso. Even denken of ik hem misschien een maat kleiner. Ik ga denk ik een eentje kleiner bestellen. En kijken welke beter zit. Ik ga het vanavond niet aandoen. Terwijl het wel heel leuk is. Misschien wil ik het wel aan. Ik wil ergens heb ik zin om gewoon lekker een broek aan te doen. Omdat ik dit dan al vandaag aan heb gehad. Maar het is wel heel leuk met uitgaan. Het is ook best wel koud. Oh, ik ben heel blij met dit jurkje. Ik zal jullie even zeggen waar die van is. Want dat willen jullie natuurlijk ook allemaal weten. Dat ASOS jurkje heb ik echt 3000 vragen van gehad. Oh, hij is van Only. Van de Weekamp. Het is maar 42. Ik moet eigenlijk 40 hebben. En hij kost 35 euro. Ja, heel chill. Heel luchtig. Oh, hier ben ik heel erg blij mee. Het is ook heel leuk. Een blouseje van Fila. Corduroy crème wit. In maat 40. En dat ik deze ook wel wil houden. Ik hou van blouses. Hij is alleen een beetje, want ik heb hem nu dus, hij is een beetje lang. Dus moet ik even kijken op een broek, of ik hem leuk vind op een broek. Ik wil dat hij een beetje open valt, als hij niet te stijf is. Dit vind ik heel erg leuk. Leuk, leuk. Oké, ineens allemaal leuke dingen. Dat is heel raar, want ik vind nooit meer leuke dingen. Dit is echt heel leuk ook. Hij heeft maar knoopjes tot hier. Wat leuk. Ik vind dit echt ook nog leuker dan op beeld. Ja, ik wil altijd openvalt. Ik vind dicht nooit leuk bij mezelf. Maar vaak sla ik dit dan een keer om. Had ik ook bij die blauwe blouse. Dan valt het zeg maar zo. Ik weet niet of dat bij deze ook kan. Ja, dit is een beetje polyester. Ik kocht nooit meer polyester dingen. Maar ik dacht, laat ik het maar weer eens doen. Want heel veel leuke dingen zijn altijd polyester. Ik vind het heel erg leuk. Deze ga ik denk ik ook houden. Heb ik ineens weer kleren. Super leuk. Voor werk, voor alles. Kijk, mocht je trouwens afvragen hoe die muziek heette die ik net luisterde. Dat is Reggaeton 2019. En dan zo'n afspeellijst. Deze is van... Wat leuk zeg jongens, nooit meer kan ik kleren vinden. Dit is maat 40 ook. Van Jacqueline de Jong. Oh ja, dat is ook nog eens heel goedkoop. Het is polyester, maar hij is wel echt heel tof. Dit is heel leuk, ik ben blij. Ik vind nooit meer kleding, dus hoe geweldig. Heel erg leuk. Nou, het verbaast me ook dat ik alles pas. Het is allemaal maat 40, ik had natuurlijk 44. Ik had nog geen 40, maar tot nu toe pas ik alles. Dit is van Object, het is een hele mooie jurk. Het was iets duurder volgens mij. Alleen de lengte, dit vind ik dus een oma lengte. Dat je alleen zo'n stuk kuit ziet. En ik heb helemaal geen dikke kuiten, maar ik vind het toch nooit zo flatterend. Ik wil of dat hij zeg maar maxi jurk is. Of zo. Voor mijn figuur vind ik dat het mooist. Dus ik denk dat ik hem niet hou. Want dan zou ik hem alleen leuk vinden met blote benen en laarzen of zo. Zo'n stukje panty eronder vind ik gewoon, zie je, is gewoon niet mooi. Dit is niet sexy. Sexy. En het maakt me ook altijd iets breder. Maar het is wel, als je van dit soort jurk houdt, echt een tip. Van Object dus. Kijk. Dit is hem. Zie je? Super leuk. Ik wou dat hij langer of korter was. Dit is een L. Ik heb mijn bril opgedaan. Even mijn ogen rust geven van de Mango. Ik vind het ook een hele leuke blouse, maar deze vind ik wel echt te groot. Hij heeft ook heel veel kreukels en ik heb geen strijkbout. Maar ik zit te denken of ik deze... Ja, dit zou ik ook best wel in een maatje kleiner heel leuk vinden. Zo'n beige blouse. Waarom is alles leuk? Ja, dit is wel echt te wijd. Wat grappig. Misschien heb ik nu gewoon een maat kleiner dat ik alles daarom leuk vind. Dit is ook een L van de Mango. Ik hou hier dus heel erg van, maar hij is een beetje oma-achtig misschien. Hij zit ook weer top. Ja, ik denk dat ik deze... Is deze een beetje oma-achtig? Wat vinden jullie? Ja, ik vind het een beetje truttig. Ja. Ja, misschien leuk als ik hem in de kringloop had gespot of zo, weet je wel. Zo van vintage-achtig misschien, maar... Ja, door dit. Wat vinden jullie? Laat even weten, ben benieuwd. Ook van Mango, ik wist het niet. Maar dit is zo grappig dat heel veel van jullie dit leuk vinden. Maar dit vind ik dus verschrikkelijk. Dit maakt je echt 10 jaar ouder gewoon. De knoopjes kunnen nog open, maar ze gaan heel... Heel lastig open. Maar stel dat het... Nou, ik wil het wel even zien. Ik vind dingen zoveel leuker zijn als ze open zijn. Heel grappig. Want bij Lynn of zo, die wil altijd dingen die dicht zitten. Ik vind het nu al minder oudbollig. Nou, weet je, dit zou hartstikke leuk zijn. Echt zo'n juffenjurkje of zo. Maar ik voel hem niet helemaal. Ik heb nu ook nog eens die bril op. Maar ja, zo vind ik hem wel echt al veel leuker. Veel leuker. Hè, hebben jullie dit ook? Laat het me weten. Ik koop dus geen dingen die dicht zitten. Omdat ik dus echt heb ontdekt dat ik dat niet leuk vind staan. Ik vind denk ik misschien een beetje te heftig. Een soort van, je bent 35 en je draagt iets wat je er jonger uit laat zien of zo. Terwijl, ja, ik ben 26. Ja, die bril maakt het ook niet echt mooier. Ja, het is wel leuk. Het is een
twijfel. Dit is van Accept. Even de bril af. Maat L. Maar jammer dat het zo slecht te zien is. Het is een soort... Wat een slechte beelden dit. Kijk. Volgens mij is het groen. Het is een beetje stoer. Het stofje is wel heel mooi. En het is eigenlijk wel leuk. Een soort van jas, blouse, jurk. Dat moet ik eigenlijk even met daglicht beoordelen. Ik vind het wel stoer. Wat vinden jullie? Het is hier eigenlijk een beetje groot. Hij tailleert wel dan mooi, maar hier is dan ook heel groot. Ik denk dat hij eigenlijk te groot is. Hier zit dus allemaal stof. En ik heb niet zulke brede heupen. Dus dat maakt mijn heupen echt breder dan dat ze zijn. En dat hoeft van mij niet per se. Hij is net een beetje lang. Zeg maar, zo zou ik het wel leuker vinden. Ik vind hem wel heel tof. Ik denk dat ik deze in een maat kleiner ga proberen. Want het is wel echt Charlotte. En oh, nu vind ik hem veel leuker al, nu ik hem heb opgepoft. Ja, vind ik hem echt veel leuker. Dit is echt Charlotte. Kijk. Hoe laat ik het zien? Zo. Nu ga ik douchen. Make-up. Alleen even mijn huid denk ik opnieuw doen. Ja. Oké, bijna klaar. Ik heb echt zin om mijn haar wild te doen. Normaal maak ik dat zo plat mogelijk. En nu zit ik er allemaal spul in om het wilder te krijgen. Ik heb een beetje iets korts aan, maar ik heb er helemaal zin in. Ik heb helemaal zin om los te gaan weer. Dit is dat oude blouseje van Komal, wat al lang niet meer bestaat. Wat ik dan in de zomer droeg. Het is echt best wel kort. En dan met die riem van dat ezelsjurkje. Maar ik vind het echt gewoon kunnen. Nu ik wat slanker ben, vind ik het niet meer te kort. En ik vind gewoon dat mijn figuur er echt goed in uitkomt. Ik was vandaag weer wat afgevallen en ik vind dat je dat echt wel ziet. Kijk, heel weinig buik. Ja, ik vind het echt leuk. Met die riem er zo bij. En als je uitgaat, maakt niet zo uit. Kijk. Of black. Ik vind het echt tof. En dan die stippenpanty. Nou, ik ben wel bijna klaar om te gaan. Ik heb er echt zin in om weer even helemaal los te gaan. Ik ben ook de laatste tijd thuis zit ik echt van die woep van die dansjes te doen en zo. Omdat ik helemaal weer zin heb om uit te gaan. Ik heb vet veel soort van gel in mijn haar. Lekker woest. Ik heb er zin in. Ik ben echt moe, maar ik heb er super veel zin in. Ik ben er helemaal klaar voor. Ik heb er zoveel zin in. Ik heb echt enorme wallen en ik ben heel moe. Maar ik voel me echt lekker. Dit is echt vervelend, maar goed. Ik voel me echt lekker. Ik was vandaag dus lichtste ooit, dus weer afgevallen. Maar ik voelde me alsnog niet heel... Ik dacht niet door dat getal van ik ben dunner, maar... Nu had ik me dus omgekleed. En heb ik het laten zien? Ik vind dat ik er echt goed uitzien. In deze outfit. Echt leuk, dus dat is heel chill met uitgaan. Ik voel me echt top. En ik heb heel veel gel in mijn haar gedaan. Wat ik nooit doe, maar ineens wil ik volumieus haar. En ik heb me goed ingepakt zodat ik niet ziek word. Ik heb echt als een tiener een flesje mee. En oponthoud, meen je niet. Ik zit net die bus, die gaat naar station Wees. Ik zou de bus naar station Wees niet halen, maar toen was ik dus eerder. Dus ik zeg van, heeft u wel eens dat u te laat bent? Want het is echt 6 minuten rijden naar station Wees. Want dan mis ik mijn overstap. Toen zei die, weet ik nooit. Dat weet je nooit. Snap ik op zich wel die reactie. Toen zei ik, oké, neem ik voor de zekerheid wel gewoon de bus naar Amstel. En nu heeft hij oponthoud. Leuk. Wow, ik heb een soort spray in mijn haar gedaan voor volume. En dat is een beetje grijs en mijn haar is nu echt helemaal assig. En het is ook een beetje bruin, want ik had zo'n masker erin gedaan. Oh, warm. Oké, doei. Ik heb expres deze panty aangedaan waar een gat in zit. Want ik dacht met uitgaan kan ik hem hierna weggooien. Love the panty. De jongen vond de panty ook leuk. Zo leuk. Love it. Zin in, doei. Oké, jongens. Oh, je mist je niet op de vlog. Wel van achter misschien. We zijn even hier helemaal los aan het gaan. De oma's wilden niet dansen, maar eten. Jij wil er niet op, hè? Lekker! Healthy! We zitten hier lekker. Het is zo leuk. We kennen elkaar al zo lang en nu zitten we hier echt als... We zitten hier echt als volwassen 30-jarige vrouwen gewoon. Bijtjes en munten. Niks gevlogd. Zoals gewoon lekker. Haar lekker vast. Ik zeg net tegen ze, vroeger vond ik het heel moeilijk als ik in mijn hoofd had dat we iets gingen doen om het dan los te laten dat het niet gebeurde. En nu ben ik er echt beter in geworden. Ja. Als ik dan wou dansen, zij wilde niet, dan zouden zij nu naar huis gaan. Zou ik dan nu in mijn eentje die club in gaan, want ik moet dan nog even dansen. En dat heb ik nu niet meer. Daar ben ik echt blij om. En nu zo lekker naar huis, heerlijk. Morgen naar de film, helemaal leuk. Ja. Jongens, ik ben echt zo iemand, ik geloof echt dat je als je pech hebt, zeg maar, dat je dan echt pech hebt de hele dag door. Maar nu heb ik dus echt pech dat ik denk, why? Was het zo'n leuke avond? Zit ik in de nachtbus naar huis, perfecte aansluiting, alles helemaal top. Helemaal leuk. Dus ik stap uit om bij Muiden uit te stappen. Dus ik sta al bij die poortjes om uit te stappen. Heb ik dus niet op stop geklikt, maar dit is zo'n overstapterrein. Dus de bus stopt hier eigenlijk altijd, dus ik klik eigenlijk nooit op stop.
Wat waarschijnlijk wel, natuurlijk is mijn eigen schuld. Maar ik stond al bij dat poortje. Ik had al uit. Nee, ik had nog niet uitgecheckt. Ik wilde al uitchecken, zeg maar. Ik stond gewoon voor die poortjes. Rijdt die buschauffeur zo door? Dus ik zo, huh? Ik zo, meneer, ik moet eruit. Hij negeert het compleet. Dus ik denk, oh, balen. Want de volgende halt is pas helemaal naarde. Want vanaf hier gaat hij helemaal de snelweg op 8 minuten. Dus het is niet even een halte. Dus ik denk, nou, oké, Charlotte, get over it. Je kunt er niks meer aan doen. Zit ik op te zoeken hoe laat de bus terug gaat, rijden er geen bussen meer terug. De eerstvolgende gaat om 8 uur 's ochtends. Dus moest ik dus een Uber nemen. Ik denk, als ik dat had geweten, had ik echt geroepen. Ik wil dat je me er nu uitlaat. Want, ja, toen ik eruit wilde, waren we gewoon nog hier. Dus ik had nog gewoon tot hier kunnen roepen van, ik wil eruit. Maar had waarschijnlijk ook niet gedaan. Dan heb ik dus, het is het, bijna 20 euro moeten betalen aan een Uber. Had ik net zo goed gewoon helemaal vanaf Amsterdam een Uber kunnen nemen. Zo balen? Ik kan het gewoon niet bevatten dat het is gebeurd. Ik geloof dus echt in pechdagen. En ik heb geen pechdag. Dus ik echt van, why? Nu ga ik slapen. Tjus! Oké, I'm ready. Het lijkt alsof ik heel veel make-up op heb. Heb ik dus niet. Ja, ik heb wel poeder op mijn gezicht. Ik hou echt van dit blouseje. Ik heb echt vaker dingen in deze kleur. Hij is wel een beetje gekreukeld, maar dit is mijn bioscoop look. Ah, prima. Beetje out of bed, maar wel prima. 2 over 2. Ik heb deze foto trouwens als achtergrond, hè? Cute. Zo leuk. We zitten hier... Wow, dit is een leuke foto met deze achtergrond. Ik kunnen hier foto's maken. Heel braaf. We wachten ongeveer een half uur op de koffie. Oh ja, je hebt nog niet. Thee. Nou, ik heb zojuist mijn laatste on-the-go broodje getest. Wrap. Van de paté. Lin wilde weer een beetje op tijd naar huis. Dus na de film zijn we lekker allebei weggegaan. Ik zei van een parkeerterrein on-the-go te testen. De film was echt heel erg leuk. Echt een wel Nederlandse A-film. Je hebt ook wel van die Nederlandse B-films. Vind ik ook heel leuk. Ik hou gewoon van Nederlandse films. We waren naar Wat is het dan liefde? Met Elise Schaap. Echt goede acteurs. Wel veel bekende gezichten. Maar niet zo'n overload aan heel veel met kleine rolletjes. Echt wel 2 hoofdpersonen. Of meerdere hoofdpersonen. Maar heel goed verhaal. En op een gegeven moment op het einde dacht ik, nee, is het echt? Als dat echt was, dacht ik, wat een slechte film. Maar dat bleek dan weer een droomachtig iets te zijn. Of in ieder geval niet waar gebeurd. Dat was het enige wat ik niet goed vond aan de film. Maar dat was uiteindelijk weer wel goed. Echt een goede film. Heel leuk. Ik heb gelachen. Niet super veel. Lin was ook al naar de liefde geweest. Die vond ze grappiger, maar dat is inderdaad een wat simpeler verhaal. Dit was op zich een heel mooi, romantisch, leuk, goed onderbouwd liefdesverhaal. Dus zeker een aanrader. En bij de trailer zagen we dat er heel veel leuke Nederlandse films komen deze maanden. Dus ik wil echt lekker veel naar de film. En nu ga ik naar huis.